Welkom op de Engelbrechtstraat nummer 27. Laten we naar binnen gaan. De verhuisdozen staan al klaar, zoals jullie kunnen zien. Er staat een stoel in de keuken, die staat er normaal gesproken niet. Maar dat komt omdat ons Dion foto's aan het maken is. Het kookbord ligt al klaar. Nou, dit is dus de keuken. Vanuit de keuken kun je de heerlijk zonnige achtertuin in. Kijk eens, hij schijnt alweer voor ons. Super ruim. Nou ja, heel veel zon dus. Groot pluspunt. Dan gaan we naar binnen. Dion, mag ik even binnenkomen? Dank u. Ik ben binnen 1 minuut weer weg. De woonkamer. Kiekeboe. Onherkenbaar in beeld. Nou, hier is gezellig het eetkamergedeelte gemaakt. En verder, nou ja, kun je hier gewoon een ruime hoekbank kwijt. Ziet er keurig uit. Dan ga ik jullie boven nog laten zien. Boven vinden we 3 kamers, 3 slaapkamers. Deze wordt nu gebruikt als kastenkamer. De grote slaapkamer. En de sportwerkkamer. Net al eventjes mezelf gewaagd aan de hoepel. En dan zie je ook nog even de achtertuin. Keurig. Rest mij jullie alleen nog de badkamer te laten zien. Nou, klein maar fijn zou ik zeggen. En je kunt hier nog een naar de bergvlieg in. Mocht je vragen hebben, mocht je willen komen kijken, laat het me weten. We plannen de afspraak in.